ik op een gegeven moment hier bij Spirit. Altijd een fantastische club natuurlijk qua saamhorigheid. Voorzitter, wat was vanavond precies voor een avond? Nou, wat precies voor de avond wordt, weten we natuurlijk nog niet. Dat is altijd maar weer afwachten. Maar ja, wij een aantal keren per jaar doen we een feest. En dit jaar hebben we een thema verbonden, het goede doel. Dat is de Alpe d'Huez. Dan, ja, je ziet ze hier staan van Spirit 5. Die hebben gemeend om de Alpe d'Huez te gaan rijden. Althans met een groot deel ervan. En dat ondersteunen wij van Spirit als harte. Hoe komen jullie daar eens toe, jongens? Is dat wel genoeg? Ja, ik heb het al eens een keer eerder gedaan en het is een mooie ervaring. En, ik samen met Mark hier uit het vijfde een aantal andere mensen enthousiast gekregen om dat te gaan doen. Het is een goed doel, ontzettend gave ervaring. En ja, we sporten natuurlijk ook de week al samen met elkaar, dus dat is er wel gauw. En uit hoeveel bestaat de proef? 8 man denk ik, hè? Ja, 8 man en 7 gaan de fiets, want 1 had opgegeven en die kon uiteindelijk kon die niet mee. Maar, en hoeveel keer gaan we omhoog? Ja, hij 6, ik 4 proberen. En de rest ook 6? Ja, Mark ook 6. Ja, en de rest gemiddeld denk ik wel 4 En dan zoeken jullie nog sponsors natuurlijk. Ja, we hebben een aantal sponsors al binnengehaald. En zo'n feest als dit is natuurlijk waar we het mee ophalen. Want ja, bij je familie houdt natuurlijk ook op. Het is een kleine pot. En denk, jij ondersteunt dat natuurlijk. Het is echt weer 538. Je hebt het niet voor niks gekregen. Ja. Ik bedoel, en dit dan voor de eerste keer. Ja. Ja jongens, gewoon top. Ja, mooi. Ja.